Verleden week is in Den Haag de beslissing van hoe de definitieve route van deze zwieren stroomverbinding. En het komt erop deel dat vanuit 4 verlaten in Greensloon de kabel aanstaan Vierser, Huisterveen en Burgum naar Ljouwert gaat. Vanuit Ljouwert gaat er dan naar beneden naar Oude Haske en vanuit Oude Haske gaat er naar de Noordeerspolder, waar eruit komt in Ens. Je krijgt detailleerd van wat de bedoeling is en het is eenzijdig natuurlijk. Je hebt zelf geen enkele manier meer om het wat zin te doen. Het wordt je mij deelt. En dat vind ik wel heel erg lastig. De provincie zit al langer maar de kwestie van deze zwieren stroomverbinding in de magen. Want de messen van wel 60 meter hoog, die staan hier in het Friese landschap. Maar zelf het Friesland er eigenlijk net zo vol aan dat die verbinding hier leidt. Daarom is de Jedderwolle sprutsen van een romhertige compensatie voor de regio. Maar daar wil Den Haag net in meegaan. En dat betekent dat de gemeentes hier in Friesland €150.000 de kilometer compensatie krijgen. Daar zien je. Het waarde is Wennesto in binnen een straal van 100 meter van die naaie verbinding aansen. Ja, dan krijg je eenmalig een ombad. Een taxateur komt bij die deel. Dan moest die 6 maanden beslissen wat doe ik, of vervalt dat bad. En dan moest men een plak zieken. Of dan moest accepteren dat de wenning blijft. Ja, dat vinden wij net acceptabel. Als je structureel wil krijgen om de economie te stiepen en projecten te ontwikkelen, dan ga je er wat om als meerschap. Maar zo'n iets beetje geld, het lijkt een hoop geld, 2,2 miljoen, maar dat iets een beetje geld is zo voort. En dan ga je dus eigenlijk helemaal geen compensatie horen. Alleen nog meesken die het binnen 100 meter van de nieuwe verbinding wonen, komen in aanmerking van de uitkeerregeling. Het is nog net duidelijk hoeveel meesken dat krijgt binnen. Hoe het tracé krijgt komt, weten we nog net. En dat maakt het ook ingewikkeld, want men komt pas mooi in bad op het moment dat het tracé echt definitief is. Dus in roege lijn kist er nou wel zien, ik zit in het gevarengebied. Ja, die gaan er nog zekere tijd om en dat moet dus. Netbeheerder Tennet wil in 2030 uiteenzetten met de bouw van de heelspanningslijnen.